Friesland kiest. De Listloeker. Hoe het precies 2 weken is, dat hier verkiezingen van provinciale steden. Ja, dikke 2 weken dan maar te stemmen voor provinciale steden. In de omring naar die verkiezingen is er alle dagen. De Listloekers van. Friesland had op grond plakken een landschap en natuur van wereldniveau. En de provincie had daar een speciale verantwoordelijkheid voor. Wij vregen 3 mensen wat de wichtigste opgave is de komende jaren dat het gaat om natuur en landschap. Nou, ik denk vooral het herstel van de biodiversiteit natuurlijk verskaart. En als je nou eens grijdenvogels, maar ik alles wat er leeft op het platteland, maar ik vooral naar de insecten, dan moet er heel wat om gebeuren. Als je natuur en landschap in Friesland goed vooruit helpen willen, is wat mij betreft binnen 2 keer worden. Eén is bioverskaart, het verlies aan insecten en vogels weer opkrikken. En het tweede is klimaat. Het klimaat verhoren, daar kunnen we net omheen. En dat had consequenties voor de inrichting en het beheer van uw terrein. Nou, voor de komende jaren zijn er een aantal belangrijke opgaven, maar eentje daarvan is de energieopgave. We in Nederland zijn we druk bezig om van gas uit te gaan. En daar hebben we zonnepanelen voor nodig, hebben we windmolens voor nodig, we hebben vergisters misschien wel nodig. En dat heeft een behoorlijke impact op het Friese landschap. Nou, de vraag is natuurlijk, waar willen we dat hebben en onder welke voorwaarden? Dus die discussie die geven we de komende tijd aan. En dan hoe de rol van de provincie bij het verbeteren van het bioverskaart. Nou, de provincierol is denk ik vooral het stimuleren, maar ik denk ik middelen beschikbaar stellen, mooi natuur- en landschapsbeheer, want daar had de provincie het voegt aan. En ik denk ik duidelijk wijzen naar, laten we zeggen, de boeren daar, maar ik wil naar de burgers van wat er van hun verwacht wordt. Dus we kunnen een enorme slag slaan in uw provincie, want we gaan een heel soort gijsland. Het gijsland ziet er qua bioverskaart net al te best uit. En de uitdaging is denk ik, en daar kan de provincie dus een hele grote rol in spelen, ben ik al met dwaande om die landbouwvolle natuur inclusiever te krijgen, zouden we dat nemen. Diezelfde provincie is weer wichtig bij het plaatsen van zinnenparken en wiemoen. De idee is hier essentieel. De provincie die bepaalt waar het uiteindelijk komt. Die kennen aan van deze gebieden waar we beginnen, wiemolens of zinnengraiders. En daar willen we het wel hebben. En ze kennen aan onder welke voorwaarden. Dus kennen om jou en daar ik in participeren. Gemeente uiteindelijk die heeft het bestemmingsplan, maar de provincie die kan de regie opvoeren. Hoe wat de provincie nou correct waar maakt, daar hebben wij op 20 maart alle keer wat toe te sissen.